Bij mij ligt op de bank mijn puberende zoon. Hij zit boordevol met dat geslachtshormoon. Hij staart naar zijn iPhone en hij stinkt naar zweet. Dat is wel een beetje gek, want hij doet geen reet. Kan je eraan doen, wordt er gek van, erger me groen, dat hij heel de dag niks zit te doen. Maar helaas, je kan er helemaal niks aan doen. Ik heb ook een dochter. En dochters, dat zijn altijd papa's oogappel, weet je wel. Maar dat maakt het soms wel ingewikkeld. Mijn dochter heeft verkering met haar 15 jaar. Ze zitten in mijn stoel te fozen met elkaar. Hij is stukken ouder en hij heeft geen baan. Waar haalt ze al die klote kloppers toch vandaan? Kan je eraan doen, wordt er gek van, erger me groen, aan al dat gefreunik en gezoen. Maar helaas, je kan er helemaal niks aan doen. Nou, als die kinderen klein zijn, dan gun je ze alles. Alles wat ze vragen, een hamster, een konijn, maar ook mijn dochter vroeg een heel klein hondje. Maar die hond werd groot. Want voor de televisie ligt een labrador. Hij laat net de scheet, wat is dat beest toch voor? Ik loop er altijd met de grote boog omheen, want hij wil alleen maar rijden aan mijn onderbeen. Kan je eraan doen, wordt er gek van, erger me groen, bindt hem aan een boom in het plantsoen. Maar helaas, dat kan je voor de kinderen niet doen. Ik heb natuurlijk ook een vrouw en die heeft vriendinnen en die hebben met elkaar ook een leesclub. En die hebben pas geleden met elkaar hebben ze een bestseller besproken. Mijn vrouw is in de band van 50 tinten grijs. Dus elke avond is het weer een keertje prijs. Ze sleept me mee naar boven en wordt dominant, want dan word ik vastgebonden aan het ledikant. Kan je eraan doen, wordt er gek van, erger me groen, dat ik ook een blinddoek voor moet doen. Maar helaas, je kan er helemaal niks aan doen. Ik ga er wel wat aan doen. Als ik thuis kom, dan krijg ik zo'n schop onder zijn kont. Die vriend van die dochter, die zet ik de deur uit. En dat boek van mevrouw, dat flikker ik in de prullenbak. Nou, dat zie ik jou nog